Het is zo mooi gaan. De vrachtauto van de postcode loterij die de jackpot naar Drachten brengt. En Drachten hier geldt wel broeken in. Wij hier hebben we een gaatje in de begrutting kregen ook met de lawaai et cetera. En ik denk ja, zo de jackpot je maar in de helft, valt er een keer in het noorden en nou ja, wordt toepasselijk bij kunnen je van die broeken. Maar Safia kwam het net. De politie kwam de oud-iersploeg over het mat. Ja, we zijn maandag 29 december ben wij betrapt door de politie in Breukelen. Onder Utrecht, ja, daar zongen we een stunt ontvreemden en dat is helaas misleiden. Wat zoen je hem dwam? We zongen de miljoenen, de kanjertruc van de postcode loterij zongen ontvreemden met 49 miljoen euro. Dan naar Jesterijn. Wollen daar te betiet, maar die in het wol beter besjoen. De letters van Love Friesland die toen een bregen in Ljouwertvest klonken zierten en ze naar de Greithoeken verhoezen. Een mooier plak vinden de Jesterijnders. De letters ben intussen trouwens weer ophellen onder politiebegeleiding. Oud-iersploeg de volgeren had onkundige maar een orenstunt te komen.